Ek is Daphne Petersen. Ek is nou 84 geraakt, 3 jaar 85. Hierdie man ry met 'n bike wyd agter Kreie aan. Ja, as Kreie jag ry. Ai, en die jatta. Ja, allee, ja. As het net aan iets Kreie. Ek Kreie om my weg. Ek sê vir my Kreie los. Ek kan nie. Ja, ik hou baie van Kreie. Hulle roep my. Ek moet kom. Dan verdwyn ek sommer gauw. Soms so 3 dae. As jy die waarheid hebt. Ja. 3, 4 dae. As jy nie ver. Dan gaat hulle Kreie. Kruip ik zomaar achter een bos of een goot en aan die berg. Leer maar zomaar daar. Die dieren het ook al aan mijn voeten gehoord. In die berg. Toen rijdt mijn voeten zeker niet lekker voor me. Ik draai om. Ik heb hier niks gemaakt. Ik is de gewoonte van jongs af om in de te liggen, in de natuur te wezen. Ik zie een ander gevoel rondom jou, een rustigheid. Je voelt zomaar vrede, alles. En er is altijd iets wat jou aandacht trekt, wat jou leert. Ik ben een wat samen met die grote mensen gewerkt heeft. Hij heeft mij geleerd, die maken die natuur kaal. Die met ietsje los is, wortels met je los, om weer te groeien. Die wat komt na ons, dat het ook kan genieten van die aarde. Ons moet niet aarde verwoesten. En met weergroei. Je moet die natuur in een betere plek lossen. Dan word je mooi rechtgezien. Als hij terugkomt, had hij altijd een beetje Kreie. Als ik bij de huis kom, als ik tevreden, dan ze jaag mij niet weg. Ons is maar niet veel mensen niet. Ja. Ons is net maar meer Kreie. Net krijgen. Meer Kreie. Als die Kreie wat ons nog zo heeft, Ja. gezondheid. Hij maakt jou schoon en dan tellen jou op. Dan maakt hij van een oud man weer een jong man. Ai, die jacht. Ja, als je wel een keer de rooi vergeet, dan zie je ook zomaar groot enige. Daar komt zo rangsoenheid dat ik voor die mensen wat kom vragen. Dat is wat Jack dat doet. Ik ben, dus in mijn in en als je nooit klaar dan weet ik gekregen waar mij recht te helpen. En voor die anderen wat ziek is ook te helpen.
Toe sê nou liefers om kindertjies brood en kos te gee wat hier kom. Soos ek ook maar om te kyk na mense kry te help wat siek is. Die liefde wat ons hulle help. En mens verwag het niet dat je gee in je hart hebt. Het is iets wat binnen mij is om te gee. Niet net te ontvangen, maar om te gee. Om te respecteren, waarderen. Om andere mensen gezond te maken, om voor mij ook bokjes krijgen te geven. Om haar ook jong te houden. Om te delen wat je hebt en om elkaar gelukkig te maken. Dat is een van de gelukkigste dan het leven. Het belangrijkste is die liefde wat je hebt. Je moet de rechte liefde in je hart hebben. Ja. Thanks to all of you who helped make this film possible. All of our films are totally crowdfunded. So if you'd like to continue to support us on our journey, check out our Green Renaissance page on Patreon.